We zijn onderweg van opkomen naar meneer kijken. Mogen wij eens binnenkomen? Is de ruimte genoeg? Nee, zeker weten. Ja, we konden gewoon eens kijken waar ik bezig ben. Kan mij, moet ik mijn schoenen uitbrengen? Ja, zeker. Ja, dat is nog verder groter. Ik denk nu al 13 of 14 jaar dat ik gescheiden ben. Ik was natuurlijk met de onze kleine broer. Maar ik kom er wel altijd misschien zijn we ook niet meer af en aan en zo gescheiden. Geen woning. En ja. Is dat moeilijk zo'n grote hond in huis? Ja, het is heel moeilijk. Het is heel moeilijk. Ja, nu is het al beter, maar hij had alles op. Ja? Dat is nog belangrijk dat hij deze hond. Dat is toch wel. Ja. Dat je niet drinken. Dat je neemt als koffie drinken. Ja. Is de koffie al klaar?